RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Dit bloemetje voor jou. Oh, heerlijk. Het is weer hier van dat prachtige mooie blomje. Dat moet weer zo'n mooie bestemming krijgen. En we hebben hier wat mensen in de studio zitten. Die zitten al helemaal zenuwachtig klaar voor de microfoon. Welkom bij RTV NOF natuurlijk. En Jemha iets leuks, hè? Klopt. Ja, want Robbers, hoe zit dit nou, dit blomke? Laten we eerst vertellen waar die heen gaat. Het blomke gaat naar uw heitemem. Douwe Lukke Dauma. Ah, en waarom? Nou, uw heitemem die haar vorig jaar oktober mijn oudste zus, hun dochter verlen. Ja? Nee, 2 jaar zie ik wezen. Dus ja, altijd een hele spannende tijd geweest. Heel druk, gewoon altijd met het verzorgen van mijn zus en haar bandjes. En ondertussen staan ze voor iedereen klaar. En nou, ik ga zoiets van, als het verzint, dan ben zij het wel. Ja, nou, en toen zei ze van, ze stonden altijd voor iedereen klaar. In welke vorm is dat dan? Wat doen ze dan? Nou, uw heid die werkt in het kerken als koster. Nou, zo hoe met de belgen, douwen, kist dit even voor u doen, kist dat even voor u doen. Nou, uw heid die vleent al. Daarnaast achter de schermen helpt dus mij met alles. Maar het sjost het vaak net, maar ze iedere altijd. Altijd. En maar oppassen dat wie ze nodig binnen. Ik kom met de knippen met zijn stiender. Met de tuin, ze stiender altijd als het nodig wezen moet. Hij is goed in de tuin, wel? Nou ja. Oh, nee, dat allemaal. Maar de eentje die voor u zo'n blokkage is en die dicht bij Douwe is Gaatse. Hoi Gaatse. Hoi Hans, ja, we zijn heel dichtbij. En wat kreeg het blomke weer al een machtig mooi plekje om samen te zijn. De bionman die we in de tuin bezig, of we zijn op het hoekje natuurlijk, we gaan ook langzaam aan het hoekje om. En de bionman die zei al, dus die heeft hier een greers opzij. Er is net een mooi bosje, ja, een fantastisch mooi bosje. Het is weer, en die komt ook weer bij Jelp erbij en het is ook weer een fantastisch blomke. We zijn benoemen 15, dus we gaan nu het paadje op. En dan zullen we eens even zien wat de reactie is. Hé, je gaat natuurlijk niks in de gaten. Nee, ik ben... de blomke te plak doen. Ik ga altijd wat hennis met dat papier. Ik weet niet wat het is, maar... Willem, help me even. Ik druk op een bel. Komt-ie. Ja, de bel. Oh, ja, dat is een mooie bel. Nee. Dan klapt echt die bel? Ja, oh, hij klapt. Ja, oh, dan klopt het. Oké. Dat is wel zo handig. Oh, dat is zo sneu, hè? Ja. Nou, maar wacht je tot er even gaat natuurlijk, hè? Het is wel heel... Ik dacht... Ja. Nou, goeiedag. Collega. Ja, ja. Is leuk, kijk dus. Ja. Nou, zo ik even komen wonen. Ja. Best nog. Ja. Nou, goeie. Kom even naar boven toe. Ja, kom even eens een stapje naar boven toe. Douw ik even. Nou, ik ben... dit is wat dan, hè? Ja, dit is heel wat. Nou, ik ga hier een heel mooi blomje nog aan. Ik ga wat leien met papier, maar dat maakt niks. Het is een heel mooi blomje. En, nou ja, deze in mijn blom komen binnen. Terug. Hier die nou in de studio zit. Omdat je altijd voor elke een kleer staan. En dat is ik zo. En, nou ja, je hebt een moeilijke tijd. Daar wijden we verder net uit. Maar dit blomje komt echt super op maak. En hij heeft enig idee wat in de studio zit. Bij RTV. Nou, ik een sjoukje dacht ik dan. Is dat zo? Ja, hé, dat is zo. Ja, je zit in de studio. Hoe weet ze dat? Hoe weet ze dat? Ik denk ze. Naar de winkel, ja, ja. Een leugentje om best wel. En die willen daar wil ik dit blom komen bieden. Dus alsjeblieft, neem maar aan. Je zit het, ja, het inkomt papier, het is kan. Er gaat er wat omheen en wij erin in. Och. Even zien. Nou ja, wil je wat zien hun in de studio? Nou, weten we. Ja, Dat met alle liefde voor hun alle jemijn. Ja. het zal altijd terug in. Nou, dat is heel mooi worden. En de tuinek? Oh, jij niet toe de tuin? De tuin dat douwen altijd? Of net? Douwen het goed met de tuin te doen? Ja. Oké. Dat zei voor me Nee, oké, dan maak ik niks. Misschien heb ik me verkeerd. Maar, Hartstikke mooi. ja, nou ja. Jou is een heel mooi plakje en dan een heel goed weekend. Ja? Nou, hartstikke bedankt. Helemaal goed. RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.